God. Wat? Ik zag Selina met Bram lopen. Maar die heeft toch allemaal een liedje? Ja. Dit moeten we Lieke vertellen. Stuur haar wel even een WhatsAppje. Ja, dat ze vanavond jullie moet komen. Ja, is goed. Hey meiden, Hey, waarom moest ik komen? de Lienke wilde je wat vertellen. Ik zag Selina met Bram lopen. Wat? Het kan niet. Ze kwamen uit de HEMA. Wat een trut. Ja. Straks lopen uit de HEMA. Hey, goedemorgen. Goedemorgen. Hebben jullie huis? Ja. Denk het. Komt. Wegwezen. Wat doen jullie raar? Gisteren ook al bezig keer. Jij moet Lieke's vriendje niet afpakken. Zag je wel lopen uit de HEMA met Bram? Ik liep niet uit HEMA, ik was niet aan het brand, ik was gewoon thuis. Niet liegen. Ik liep niet! Kom op! Hey, wat is dat? Waarom sla je haar? Ze liep met mijn vriendje gisteren. Maar het is niet waar! Dames, maken jullie je daar niet echt zo'n zorgen over? Ja, met haar vriendje hè? Maar als ze ermee liep, sorry, maar wat is het probleem hier? Misschien was hij wel toevallig tegengekomen. Kunnen jullie alsjeblieft normaal tegen elkaar doen? Wat een rol. Selina, wacht. Ja, we hadden het niet zo bedoeld. Ik had ook niet moeten liegen. Het was niet zo bedoeld. Sorry. Ja, ik ook, sorry.